Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Het had een onrustige week geweest in Ljouwert na de 5e competitienederlaag van dit seizoen. Oranje wie FC Emmen met 3-1 te sterk. Nu wacht het er met de uitwedstrijd in VVV Venlo op een lastig potje. Maar duidelijk wezen, het hebben we wel eens vleugend hier in West in Ljouwert. Ja, dan is het logisch dat er kritiek is. Hè? Maar dat is menselijk en dat is terecht. 100% terecht. Dat nemen we met z'n allen, want we werken hier met de hulpploeg. Nemen we dat op ons. Loek staat die persoonlijk om, want Dob is natuurlijk als haartrainer de kop van Jut. Nee, dat weet ik. Nou, dan ga ik even in het Nederlands. Kijk. Hoezo? Nou, dat iedereen even begrip werken door haar. Kijk, in de zomer hebben we gekozen als club voor een andere traject in de club. Een andere manier van werken. Op het veld, overomheen. Maar ook met jonge gasten, jonge mensen in de club. Jonge spelers. En dat is hartstikke goed. Daar sta ik volledig achter. Maar jonge mensen, jonge spelers, dat vergt ook tijd. En tijd is 2-3 jaar wat wij doen. En dan ben je weer in de Eredivisie. Maar nu gaat het zo snel. En ja, dan word ik ook beschoten, ook richting directie. Ik krijg telefoontjes over mij. En dat is terecht, want we verliezen. Maar wel even in de realiteit. Ik heb vanaf het begin gezegd, rustig, niet te veel zeggen. Niet over waar spelen we. Want ik ben niet gek. Ik ben 40 jaar trainer. Ik weet heus wel hoe we ervoor staan. En die groep is geweldig. Dat zei ik vorig jaar ook, maar toen wist ik dat kun niet ook. Deze groep gaat groeien. Deze groep gaat aan het einde heel mooi staan. Alleen het gaat met vallen en opstaan. En nu wordt de druk zo hoog. Ja, we gaan de andere kant op. Nu ben ik de kopveer. Klaar, dan sturen we me eruit. Dat is niet de bedoeling. Maar het is wel wat het is. Hoe is dit graag kwijt? Ja, ik wil graag dat dit naar boeten komt. Dat wij naar boeten brengen. Wat is er besloten in de zomer? Hè? Wat gaan we doen? En hoe doen we dat? En met wat voor mensen? Fantastische mensen. Alleen nogmaals, het vergt tijd. En nou niet, als het moeizaam gaat, schieten op één persoon mag. Hè? Maar dat vind ik niet eerlijk. Want iedereen wist het die verantwoordelijk is. Dat weten we allemaal. Dus we gaan samen, gaan we de strijd aan. Dat er kritiek is op wedstrijden, 100% terecht. 100% terecht. Hoe we beter, dat weten we wel. Vestigheid, dat is waar het Cambuur verlet van had. En dan wordt er misschien wel een beroep die op de routiniers in de selectie op een Mark Diemers, op een Michael de Leeuw en op een Michael Kieftenbelt. Die het weer waarom lieken te keren in de basisopstelling. We horen absoluut, denk ik, staan we niet waar we horen te staan. Afgelopen zondag, dat is natuurlijk het gevoel dat blijft hangen. Dat was absoluut niet goed. En misschien was onze slechtste wedstrijd dit seizoen. En dat komt bovenop een seizoen waarin je gewoon vaak beter bent dan de tegenstander, meer punten had moeten hebben, maar niet pakt. En dan komt zo'n nederlaag, komt gewoon extra hard aan. En het mogen duidelijk zijn dat de manier waarop dat is gebeurd niet meer mag gebeuren. En ja, daardoor hebben we onszelf in een positie gebracht waarin er veel druk op staat en daar voel je aan alles. En ja, waar voel je dat aan? Ja, gewoon ja, ook wel in de groep, van de fans natuurlijk. Mensen verwachten resultaten en dat mogen ze ook verwachten, want Cambuur hoort hier niet te staan. En daar gaan we morgen echt alles aan doen. Vandaag ook weer op training. Iedereen heeft er zin in. Ik heb echt het gevoel dat we er klaar voor zijn. Alleen morgen, zoals de trainer altijd zegt, gaan die lampen weer aan en dan moet het wel gebeuren. In de Stierder doet de lampenbaan naar deze opstelling. Maar Van Mullen waarom in het centrum van de verdediging. Paul weer waarom in de verdediging. Kieftenbelt waarom op het middenveld. En een basisplak voor Pauwels. Maar Remco Balk in de spits is er het nederige verloren bij Cambuur. De cool, het prachtige decor van een oud stadion. Sjocht een geweldige Benjamin Pauwels. Hier is hij sinds instand vissen te rappen. Nog een beweging en het schot.
eventjes nog wat meer om je heen zien. En dan zit er misschien meer in. Connor dan voor Cambuur. Nieling de loft in. Krijgt hem net echt lekker. Komt hij voor de voeten van Michael de Leeuw. En dat Scott Git maar krekt jonken de peel. En zal dit Cambuur in de beginfase zien dat er maar één baas is op het veld. En dat binnen de in het wiet spelende Ljouters. Hier is er een mogelijkheid voor Narti die de bal keurig in de sectie mee te brengen. Dat is een mooi balsje van Balk in. Oh, ja, dan gaat dit krek mis. Dat hier misschien wel wat meer opsmieten kunnen voor Tyrik Mercera. Hij is die opstelt als rechtsback. Maar het is Cambuur dat het heft volslijn in handen heeft. Mooie paas van Nieling weer op de voortsprintende Pauwels. Let even op, want dit is een heerlijke beweging van de onvaller van Cambuur. Brengt de bal bij Balk. Balk zet hem voor en krijgt die bal net genoeg bij Narti. Hoort dan hier er al een 1-0 vastsprong op het boerdsteen kunnen naar een goed kwartier spelen. Want Cambuur is maar klam op jacht naar de treffer. Paul dan. Bal onder de voet om hem heen te zien. Hij kan links, hij kan rechts. Maar wat doet hij? Oh, hij zit. Ja. Dat is de slechtste oplossing die denkbaar is. Maar goed, het is toch weer een moment. Jan de Boer, de keeper van VVV Venlo. We kennen hem als de man van Sleert. Die kan deze bal vrij makkelijk pakken. Pauwels dan weer in balbezit. En als Pauwels in balbezit kwam, dan wist je, dan werd het gevaarlijk. Brengt de bal bij Diemers. Diemers hakken, kappen, draaien, naaien. Zouden we dat van hem kennen, maar dan wel een heerlijke voorzet naar de Leeuw. En die krijgt hem krek net in de goal. Michael de Leeuw. De routinier, een van de routiniers die de jonge spelers bij de hoorn nemen moesten. En zo is het Cambuur dat wel kansen creëert, maar nog altijd net scoort. En dan begin je haast te twijfelen, komt het wel weer goed. Maar dit is Balk. Nou, dat doet hij goed. Nou, alleen nog op de keeper. Ai, het lopje gaat krijgt net heen nog. En dan is het Jan de Boer die ter de vingertoppentje neerzetten kan. Wie de mogelijkheid west voor Remco Balk, de gelegenheidsspits van Cambuur. Jan de Boer wordt nog even lokwensen. Want daar komt die bal van achteren. Dan is er een overtreding. Balk die het echt onder de bal trok. Er gaat eigenlijk van alles mis. Maar dan komt hij wel in een geweldige positie. Maar Jan de Boer houdt de holle koel. En die zorgt ervoor dat Cambuur net op vastsprong komt. En zo bleef het 0-0. Gaan we op naar de rest. VVV docht het wat. Nou, dit dus. Het stelt het meeste net voor. Maar we constateren in Cambuur het jagen terug. Hier is Pauwels daarvan terug. Pauwels, dit shut er heel kansrijk uit. Keeper voorbij. Ja, poem. Lezen. Ja, dit is een penalty. Dat kan net missen. En die wordt dan echt jong terug de arbitrage. Hij loopt tegen mij aanscheidt, zegt Jan de Boer. Dat doet hij in het Nederlands, net in het Fries. Maar hij krijgt wel de gele kaart. En ja, je kent er van alles van zeggen, maar hij rekt hem wel. En dus is de penalty voor Cambuur. Daar zit hij, Mark Diemers. Hij miste al een keer een penalty. Het is een rode JC. Ja, Milan Smit miste direct 12. Dus Cambuur het treien miste penalties op de namen. En daar komt nummer 4 bij. Jonge. Hoe is het toch mogelijk? De onvierder van Cambuur, Mark Diemers. Die mat beliers Jan de Boer. Hij neemt wel direct de corner trouwens. En dan ontstaat er op een eigen gevaar. Krijgt de bal ook weer rond Diemers. Ja, dan gaat hij weer. En kappen. En shitten. En dan komt de bal voor de voeten van Paul. Ja! Dit is mooi. Thomas Paul, de verdediger van Cambuur. Die het op slag van rest Cambuur toch onder meer dan verdiende vastsprong helpt. En wat ben ze daar ongelooflijk blij mee. De volslaande sterf van Cambuur. Maar ja, Sir, deze penalty matig na Mark. Hij had ik beloofd. Hij neemt ze net meer. Er komt een penalty nimmer. Maar dan maak ik het dan wel weer heel goed verzeld. Maar dit schot, vernieuwde schot, Jan de Boer net klemverst. En het is Paul die het raak zitten kan. En zo is er een rechtstand van 1-0. Daar werd het eigenlijk al lang heeg en breed in de knip zitten matten hier bij Cambuur. Maar goed, ze vallen weer om. Hier is Balk op rechts, laat hem weer om. En dan komt er het schotje van Pauwels. Meer mag het echt net neemt worden. Maar het schotje gaat er net in. En ze hadden wel een goede oren spelen. En had Cambuur de zaken redelijk onder controle. Maar je weet het. Als het maar 1-0 is, dan kan er van alles gebeuren. Dan is het broos. Dit is Gyamfi, die een schot loslid. Hij is in de tweede helft in het veld komen bij VVV. Daar had de keeper van Cambuur, Thijs Jansen, net al te volle problemen mee. Ja, en dit is het traditionele beeld van een club die op jacht is naar de liekmaker. Hege ballen en dan maar hoop je dat een van de centrale verdedigers die het mee komt, Rick Ketting in dit geval, wat dwang in. Nou, hij kopt de wol, maar die net altijd ingewikkeld. Er komt dan ook rond de orenkant verzeld. En dat zoen je dan benutten kunnen. Dan komt hier dat schot en dat wit pakt terug Jan de Boer. En dan is het op een ei Benjamin Paulus die het geen succes had. En zo komen we staren gewoon in de slotfase van deze wedstrijd. En begint de spanning tot te nemen. Want
pakt Cambuur dan eindelijk 3 punten. Oei, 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 wat een mogelijkheid is dit voor Paul Pruppel. Jongens, die hier er wel in kunnen. En dan krijg je toch nog het lid op een noos. Maar het is de keeper van Cambuur, Thijs Jansen, die het mij een uitstutsen voert de verzorgen dat dit geen doelpunt wordt. En dan blijft het spannend tot aan de laatste minuut. Want hier komen ze nog een keer, VVV, oer de rechterkant. Maar Braam, en die brengt hem voor. Kan kop worden? Nee. Ja, heel kop worden. Van Mullen die het voet roeit. Ja, mooi hoeft er dat meer. Dan is daar de oorname net goed. Kan er dan toch nog een kans komen? Kan er dan toch... Nee. Want dat had de keeper eigenlijk besjongen. Thijs Jansen. Hij keepte een voortreffelijke wedstrijd. Hij is de matchwinnaar voor Cambuur. Thomas Paul, want hij scoorde. En hij zorgt voor die enorme ontlading bij alles en iedereen wat Cambuur leer is. Ja, heerlijk. Dat is mooi man, voor de spelers daar, voor het publiek mij. Ja, dat is geweldig. Verjesniën voor die cels. Oh ja, ik weet mij hè. Nee, geweldig. Tuurlijk, ik ben net verkeerd zenuwachtig wat ik. Maar natuurlijk denk je, oké, wat nog net fout gaan, hè? Hoe komt het dan? Maar hoe die jongens de eerste helft spelen is net normaal. Hè? Dat hij je mix jongen weer geloos. En maar sta ik met jou 4-0 voorst in. Hè? Ik meen in de 56 minuten 20 schoten op goal of zoiets en zij 1. En dan in het laatst, dan wist dat het 0-1 bloed. Dan wordt het lastig. Maar dan ben ik eigenlijk nog volle trots erop dat we dan, wat krijg ik zijn, soldaten binnen en knokken en gele kaarten pakken. En ja, daar ben ik eigenlijk wel trots op. Achteraf is het makkelijk om te praten. Dan ben ik wel trots met 0-1 en vechten. Wie eigenlijk die eerste helft misschien wel een soort van statement van Jim? Van dat je hem snel liet van, we kunnen hartstikke goed voetballen en dat doorwerken met deze trainer? Ja, nee zeker. Maar voor ons is er geen enkele twijfel over de trainer. En volgens mij geen enkel persoon in het team. Dus nee, ik heb dat zelf ook duidelijk gemaakt richting bepaalde mensen binnen de club. En ja, ik denk dat het inderdaad zo'n soort statement is. Hè. Die penalty, wat gebeurt er? Ik dacht dat je bedoelde over de 44e minuut, die assist die ik geef. Nee, we beginnen eerst bij die strafschop, want die zit ervoor. Ja, ik ben een ontzettende eikel joh. Ik sta voor die bal en ik denk ik schiet hem over mijn standbeen hoog de hoek in. En op het laatste moment twijfel ik. Misschien ook wel inderdaad een beetje omdat ik die vorige penalty had gemist. En ik ga een beetje twijfelen wat ik eigenlijk nooit doe. En ik mis hem. Ja, en daarna ging de knop gelijk om, want ik voelde gewoon dat ik heel lekker in de wedstrijd zat. En net als al die andere gasten in het team. Thomas, hoe vaak heb jij voor de camera gestaan als matchwinner? Niet vaak, nee. Als linksback komt het niet heel vaak voor, dus daar ben ik heel blij mee. Hoe welkom was deze overwinning? Het was heel welkom. Ik denk dat we hem nodig hadden. En ik ben vooral blij dat hij verdiend is. Als je kijkt hoe we die eerste helft spelen en die tweede helft die overwinning. Het is niet alleen een overwinning die we nodig hadden, dat er overheen trekken. Het is ook gewoon een overwinning die we verdiend hebben. En ik denk dat we nu hebben laten zien van dit is het voetbal dat wij gewoon kunnen spelen. En daar ben ik denk vooral blij mee. Ik ben hartstikke blij, maar ik ben van tevoren net zenuwachtiger dan oors. Ik kan me daar veel net druk om maken. En ik had het toch niet in de hand. En als er wel iets gebeurt, ja, dan is... Zo, er is net iemand overleden, hè, als er al iets met mij gebeurt. Daar ga ik wel oren dingen mee maken. Dus ik hoop dat ik een maand pakken word voor de tweede keer. Dat is volle belangrijker. En dit is de stand. FC Den Bosch in Helmond Sport Bob Brabant Rules met 18 uit Njochen. Excelsior op het Vinkentouw. Cambuur komt iets omheen naar een 15e plak, 10 uit Njochen. Onderaan Vitesse en Jong FC Utrecht, 4 uit Njochen. Dit is de opstekker die het Cambuur broeken ken. Een mooie overwinning. Dat jouw het vertrouwen richting de wedstrijd in FC Volendam van Vreed. Het budget dat wij er sneuren we binnen. Ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.